bladeren aan het wegharken, dat de toegang weer een beetje veilig wordt voor het verkeer. Want je ziet wel, er ligt hier een weg onder en met die bladeren erop dan wordt het straks spiegelglad en dat willen we niet. En daar zijn we ook bezig om het blad van de weg te harken van de grasmaat, anders wordt het gras helemaal dood en dat wil je niet. Het mooiste van dit werk is natuurlijk dat je hier in de natuur bezig bent en dat is geweldig. Nou, de putjes zijn er genoeg. Ja, dus dat is hartstikke mooi. Want we komen hier, we rennen hier langs, we zullen weer een uitkijkenheuvel die het besnoeid worden kan en we wat verse takken in kennen. Nou, hier is altijd te werk. In de natuur is altijd wel wat te doen. Even wat in het kort, hè. Kamperen zoals ruimte hebben om een tent neer te zetten. Zo. Dit is een groep mensen die houdt van de natuur. En die houdt speciaal van dit stukje natuur. En daar willen ze gewoon alle weken in die wijze. En nou, wat we nou hier doen in die bladen, maar als zien dat die bladen liggen blijven, dan gaat gas hartstikke dicht. Dus wij willen jou weer een bijdrage aan dat takken in april de eerste kampeerders hier weer een mooie groene kampeerplak vinden. Ze nemen ze hielpen te werken te handen wij. Dus dat is wel heel waardevol. Nou, heel waardevol, dat klopt. Ja. Ja, dit is een prachtige groep. Krijgen we dat ook eens een keer te horen. Ja, dat weet ik wel. Dus sommigen worden daar een beetje verlegen van, een beetje ontdaan van. Ja, ik kan er niet tegen. Nee. Dan word je wel gauw aan het werk, denk ik. Ja, dat weet ik niet. Ja, dat weet ik niet dat er even op werk gaat. Nee, wat stilte. Zijn? Je maakt je wel leven. Ja, maar ja, leven voor waterrijden. Persoonlijk is maar. Ik had er geen problemen met het apparaat. Alles wat met benzine of met motor te maken had, dat vind ik wel leuk. Ja? Ja. Altijd al? Ja. Maar ik wil een passie voor de natuur. Ja, zeker. Ja. Dat kan best wel te jaren hier. Wat vind je hem nou mooier? Het simmerduis of in de jest of de winter? Maakt het niks uit. Nee. Maakt het niet uit, maar Simmerdijs is wel noffelijk, ja. Want het is koud, het is jood en koud. Ja, maar vooral in het variëren is het dan mooi met de vogels. Hè? Ja. En in het najaar met de bergbossen en aan de horen, al die trekvogels en dergelijke. Dus. Ik krijg bericht dat er een zwaan is die hier zwemt, die in het water zit. Die had visstriet om de snavel heen. Dus, en dat valt net mij. Om die zwaan natuurlijk te krijgen, maar we willen wel even zien. Heeft jou wel sterker hinnen? Ja, maar dan moet er in het water in, denk ik, en dan zal het nog net mij vallen. Dus het is wel een probleem, denk ik. Maar het is ook dierenleed en daar horen we net zo van. En waarvoor heeft jou zo'n water in dan? Ik wie zou wel hier hoor. Jou zelfs net? Ik weet het net. Vrijwilliger. Ja. En waar heb je hem dan zo'n hele dag, hoor? Of van alles. En dat is het mooie. Als je mensen hebt van verschillende achtergronden, dan kun je het ook van alles aan. Dat kan politiek wijzen, dat kan maatschappelijk wijzen, dat kan gewoon dikke ouwen wijzen. Fantastisch. Zo, ik weet ja, dat ik vlakbij. Dit gebied is mij. Ik ken het nog als het hier zeewier. We kwamen weer al door naar Lauwe zeewier. En wat vind je zo mooi in dit werk dan? Boekenwijzen, hè? Ja, ik had mijn werkzaam even altijd binnen zitten, maar ik zei had het wat kind en ik ben uit het werk nog wel bij boeken. Ja, tinkeloos alarm. Dus, Oh ja, je hebt... ja, we hebben het goed bekeken. Oké. We hadden aardig bezoeken al een jaar en zat er weer niks aan. Dus kan ik een stukje rijdwest wijzen of zoiets wat er omheen zitten had, maar zat er weer niks aan.